Lieve gasten, welkom dat jullie allemaal op dit eiland zijn gekomen. Sky! Oh, mogen we niet zien, dat brengt ongeluk. Alles loopt nou toch al verkeerd. Sky, je moet me helpen. Zo, wat is er gebeurd? Het is een ramp. Het is mijn eigen schuld. Ik was zo stom van me, ik weet het. Maar ik heb mijn moeders dagboek gelezen en ik heb 3 mogelijke vaders. 3? Oeh. Ja, ik heb ze alle 3 uitgenodigd voor de bruiloft. Ik dacht, zodra ik mijn echte vader zie, dan herken ik hem wel. Maar dat is dus niet zo. Nu denken ze alle 3 dat ze mijn vader zijn en willen ze me alle 3 huwelijk. Oh, even terug. Je hebt wat gedaan? Mijn vader staat uitgenodigd voor de bruiloft. 3 maanden geleden. Ja, ik wist niet eens dat ze nog zouden komen. Sky, je moet mij helpen. Toen heb je me niks gezegd. Omdat ik toch wel wist dat ik geen goed idee zou vinden. Ik dacht dat we eerlijk tegen elkaar waren en dat we elkaar alles zouden zeggen. En nu ga je achter de rug om naar een wild vreemde. Nee, zo was het niet. Wil je daar zo'n grote bruiloft? Als een soort valstrik om je vader te vangen. Natuurlijk niet! Ik wilde gewoon iets heel simpels, hè? Ik wilde naar het vasteland met stel vrienden, maar jij wil een soort gelukkig gezinnetje uithangen met je sprookjesjuwelen. Ik wil weten wie ik ben, Sky. Hoe kan ik trouwen als ik niet weet wie ik ben? Dat heeft toch niks te maken met wie je vader is, zo? Dat heeft te maken met jezelf. Hoe zou jij het vinden als ik tegen jou zou doen? Ik wilde met je trouwen omdat ik van je hield. Ik dacht dat jij hetzelfde wilde. Ik ging gewoon zwaar. Ik twijfel of je van me houdt. Ik twijfel of jij het wel echt wil. Sorry, stoor ik? Nee. Denk daar maar eens over na. Sky! Laat het maar. Hij heeft gelijk. Je moet zeker weten wat je wil. Jij bent er niks. Ik ben je vader!